Eén keer in de 2 maanden kruip ik in de etalage om het weer te veranderen. Want het is dus spullen aan de mensen die gaan en dan moet je ook wat veranderen. Anders dan kun je ze uitkijken. Dus daarom doe ik dat. Nou, je ziet hier een stukje historie van vroeger, van het gereedschap wat vroeger gebruikt werd met de handen, wat tegenwoordig de jeugd niet meer weet. De jeugd heeft alleen maar tablets, computers en noem maar op. En spelen doen ze ook niet meer, maar ze weten ook niks van hoe het vroeger was. Hoe de mensen lange dagen maken moesten voor een stukje brood. En dat is er niet meer. Waarom is het zo wichtig dat die oude houder tussen staat? Ja, de oude houden, als die er niet meer is, dan ben ik ziek. Het is zo erg dat ik hem zelf geborduurd, mijn vrouw die had hem borduurd en hangt in de boot. Ik moet de oude houden zien. Ja. 's Morgens als ik van bed afkom, ik zie daar uit het raam, zie ik de oude houden. Zo raar wezen dat dit er niet meer stond. Nee. Je bent een echte leeuwhouder. Echte leeuwhouder. In hart en nieren. Van het water door de stad, hij is toch prachtig man. We hebben mooie oude gebouwen, we hebben een goede culturele stad. Nou, daar mag je toch trots op wezen. En is deze etalage, is dat dan misschien ook wel jouw manier om jou toch een beetje mooi te maken? Ja. Ja, natuurlijk is dat mooi. Ik heb hier in de zomermaand, toen ik nog werkte, kreeg ik hier geregeld een mevrouw met een stuk of 6 mensen. En dat heet Rondje van Leeuwarden. Nou, die kwamen dan even binnen, dan vertelde ik even wat, ik deed even wat met de machines. Dus ik kon even in mijn rol komen. Nou, dat vind ik mooi om over mijn werk te praten, dat kan ik natuurlijk wel weten. Dat hou ik nooit weer op. Ik heb hier altijd slepen. Alleen maar schaatsen, hekken scheren, gras scheren, elektrische scheren, slagersgereedschap, tondeuzenmessen. Wat weet ik eigenlijk niet. Ik heb alles slepen. Nou, alles wat te sliepen was, heb ik slepen. Hier lopen opa's langs met kleintieners, zondags. En dan lopen ze, zien ze mij dat ik dan toevallig beneden ben, zo, dan doen we de duim even omhoog. Nou, dat is toch leuk. Nou, ik zeg altijd, ik heb de mooiste etalage van de stad. Het zou wel niet zo wezen, maar voor mijn gevoel wel. Ik heb de mooiste etalage. Dit is de lokale omroep voor Harlingen en omstreken. Radiostad Harlingen. Goedemorgen en welkom bij Déjà Vu On Air met als uw gastheer Paul Scheffer en de techniek is vandaag in handen van Stefan Huizer. Een muziekprogramma van Radiostad Harlingen over Crosby, Stills, Nash en Young. Met uitstapjes naar andere interessante momenten uit de popmuziek. En daartoe maken we uitstapjes onder de titel Het Koekoeksei en On the Double. Menigeen kent mij in een hele andere functie als burgemeester van Harlingen. Maar u ziet, ik heb een nieuwe hobby. Naast toneelspelen overigens, maar muziek op deze manier over de bühne brengen, maar dan deze kleine bühne. Ja, dat is momenteel mijn liefhebberij. En ook staat er in jouw radioprogramma, staat er één band altijd centraal. Welke band is dat? Dat is de band Crosby, Stills, Nash en Young. Van de 2000 compilatie So Far, Crosby, Stills, Nash en Young met de remastered uitvoering van Déjà Vu. Probably know just what to do. Don't you? If I had Ik wou hem nu in één keer helemaal afkletsen, Stefan. Dus dan wordt het When I Watch You Sleeping. Dan die Tumbleweed als reserve. En hoe wordt een oudborgen master? Hoe wordt hij ineens discjockey?
Ja, dat komt omdat ik uiteraard ook veel te maken had met Radio Stad Harlingen vanuit mijn functie. Maar al vrij vroeg in mijn termijn begonnen ben met zaterdags een column uit te spreken voor Radio Stad Harlingen. Niet in deze studio. Toen zaten we nog heel gezellig in een kroeg elke zaterdagmiddag. En dan kreeg ik 10 minuten de tijd om wat te vertellen over de politieke of maatschappelijke en andere gebeurtenissen in de stad. Alle 4 onze makkers hebben zich altijd kritisch uitgelaten over maatschappelijke misstanden en oorlogvoering. En luisterend naar nieuwsberichten lijkt het er deze dagen steeds meer op of we getuigen zijn van de 3e Midden-Oostenoorlog. Neil Young was begin deze eeuw een uitgesproken tegenstander van de Irak-oorlog en daardoor een felle criticaster van George W. Bush. En is het ook noffelijk om op deze wijze ook nog een binding te houden met het publiek haas? Ja, dat is sowieso heel plezierig. Ik word er ook op straat of in de winkel of wherever word ik er ook over op aangesproken. En vooral in het begin waren mensen dus erg enthousiast om te zeggen van nou dit is een aanvulling. En we hadden een serie met om de andere week Elvis on Air, Stones on Air, Beatles on Air. Nou, ik vond dat er veel meer was dan die 3. En vooral de eerste tijd waren er heel veel mensen die positief reageerden op Crosby, Stills, Nash en Young. Het is wel een beetje de grijze generatie natuurlijk, maar die zei ja, dit is onze muziek. Van het 2006 album Living with War, Neil Young met Flags of Freedom. Dat is even een andere sound. Nou, in de eerste plaats kun je toch een beetje promotie maken voor de muziek die je zelf leuk vindt. Nou is dat wel heel breed. En ik vind het ook een hele goede tijdsbesteding in de zin van de dingen bij elkaar zoeken en dan bijzonderheden vinden. Zoals ik nu in Not Fade Away van de Stones, wat ik al jaren ken natuurlijk, dat is uit 64, plotsklaps ontdekt dat ene Graham Nash daarin meegezongen heeft. Dank u voor het luisteren naar Déjà Vu On Air en wens u tot slot een weekend met hopelijk echt lenteweer.